De voetballers van ONS Bozo Snits namen het van een beetje thuis op in VVOG uit Huddewiek. Een verslag van dit middenmoordduel in de tweede divisie van Frederik Wijma. Ja, dit seizoen verspielen ONS een 3-0 voorsprong bij het Skoft in Huddewiek en waar het in blessuretijd zelfs nog 3 gelijk. Maar dat gaat nou toch even oors. Hoewel, het is weer heel vlot 1-0 voor ONS. Doelpunt Ale de Boer naar die mooie assist van Jume Ramos. Dan is er goed 10 minuten spelen. En dit is nog geen minuut later. Jume Ramos zelf en echt die gaat erin. En dan is het na halve minuten spelen al 2-0. En had ONS een bliksemstart in Snits. Ja, het rent als een tierenlier bij de Snitsers. En VVOG die had eigenlijk net een soort in te brengen. Eigenlijk niet. Daar gaat Ale de Boer op de solo. Heel mooi, Sjoen. En daar is het doelpunt van Renko van Eken. En binnen het kwartier stiert Verdi staan op het boord 3-0. Maar we weten nog hoe het aan in Huddewiek. Dat zal ik, Richard Karbelt, weten. En hoe gaat het dan in de tweede helft? Nou gaat het heel los door de steeds. Al is dit een enorme kans van Ramos die er net in gaat. Dat hier wel mochten. Maar er komt een werkkansing. En het is na 62 minuten spelen diezelfde Jume Ramos die het nou zelf aanmaakt. En de 4-0 ontekent. Wat een weelde van Snits, wat de Arone Wieken zo moeilijk te scoren kwam. En nou dus op 4-0 stiert na een goed uur spelen. En nog is het net in. Een fantastische paas. Daar wordt Martijn Rozenburg voor het stuurt. En die had het oersjoch. En voor de goal, daar vindt hij Jume Ramos. Wauwos met zijn tweede goal. En is het 5-0. Een echte hattrick van Ramos, die het heel belangrijk is dus voor ONS. Het laatste woord is onder invaller Fabian Stevens. Die stiert goed bij de eerste PL. En tekent de eindstand 5 minuten voor tijd op het boord 6-0. De keeper van VVOG, die moest viskje. Maar de loft kleuren oranje in de kleuren van ONS.